Leuk briefje op de... Met de hechterbel. De hechterbel. Nou, dat heb ik gedaan. Maar ik denk... Ja, ja. Goeie. Niet schrikken! Hallo, Hoi. Bas van der Zwaan. L1-programma onderweg. Ja, museum. Ja, Ja, dat klopt. alleen, daar staat bij, nu hebben wij geen afspraak. Ja, en het is van mijn man en Ja. die is aan het werk. Hé, verdorie. Ja, Maar is... Wat, hij is volgende week sowieso open. 15, 16 en 17 september. Dan is hij sowieso open. Dus als je zegt van nou, ik vind het leuk om langs te komen, ben je zeker van harte welkom. en als we nou op dit moment heel even de grote lijnen zouden willen... waarom is uw man zo geïnteresseerd in de Tweede Wereldoorlog? In de Tweede Wereldoorlog. En dan met name september 1944. Ja, dat heeft te maken met het feit dat er hier natuurlijk een heel groot stuk geschiedenis ligt. Ja, Waar met de Waaloversteek, er zijn natuurlijk heel veel Amerikanen zijn hier, ook een heleboel anderen natuurlijk, maar met name ook de Amerikanen zijn hier geweest. Die hebben natuurlijk heel veel gedaan voor dit gebied. Mijn man die was er altijd al heel erg in geïnteresseerd. En die is al al jaren bezig geweest met het verzamelen. Hij heeft ook heel veel contact met Amerikaanse veteranen, nog echt uit de oorlog, die hier ook echt gelogeerd hebben, die heeft rondgereden. Waarbij hij door Nederland is gegaan om een stukje geschiedenis weer een beetje terug te halen. En op een gegeven moment zei hij van nou, dan wil ik daar wel heel graag een museum van maken. En ik wil gewoon een eerbetoon aan de mensen die voor de vrijheid hebben gevochten hier. En zo is het ontstaan. en wat vindt u daarvan? Ja, ik vind het een heel mooi iets. Ja? Ja, voor mij mag hij het nog verder uitbreiden. Dat ik denk richting de basisscholen. Hij doet er al veel mee. Basisschool komt regelmatig ook. Oh, die hoeven met ja, de die straat hoeven over, te hè? steken, klopt. Ja. En dan laat hij zien wat er allemaal hier binnen is. En dan vertelt hij een heel stuk geschiedenis. En ook een heel stuk achtergrond, echt van de mensen zelf. En doet Die u echt- dan de ranja en de koekjes? Ja, dat is wel meer mijn afdeling, ja. Ik ben niet van alle geschiedenisfeiten, maar nee, hij kan dat heel goed Oké, dan bent u van de ranja en de koekjes en de enorm leuke briefjes op de deur. Ja, nou nee, dat doet hij ook al heel goed hoor. Dat is ook wel helemaal zijn afdeling. Maar, Volgens mij is dat uw handschrift, want dat is echt een... Oh, het briefje op de voordeur. briefje op Ja, de dat was voordeur. het briefje op de voordeur is van mij. Dat klopt. Oké, Ja, want ik had, had u de hechterbel gehoord? Ja, dat klopt. Ja, U kijk. had goed gebeld. Ja. Ja, maar ik was achter. Ik denk, dan hoor ik de bel niet. Dus dan werkt dat briefje heel goed en de bel ook. Dus uw man, zijn passie is dit. Ja, absoluut. Wat doet Ja. u? Wat ik doe Ja? aan hobby? Ja? Oh, dat heeft echt helemaal niks met dit te maken. Ik ben van het handwerken. Want ik zag het. Ja, Laat klopt. eens zien. Ja, ik zit een olifantenpoot in elkaar te draaien. Dus wat leuk. ja, de rest ligt achter. Dus, Maar een olifantenpoot? ja, ik doe heel graag handwerken. Ik ben heel veel van het haken en ik maak knuffeltjes en babydekentjes en dat doe ik op bestelling. En, ja, een mens kan maar een hobby hebben, hè? Maar is dat iets wat mag ik je zeggen trouwens? Jazeker. Is ja, dat iets wat je vroeger van je moeder hebt geleerd of zo? Dit heb ik, nou het handwerken heb ik op zich van mijn moeder geleerd. Maar het echte haken, dat was dat ik met mijn zus op een vakantie in Zweden was. En dat was heel mooi, maar er was niks te doen. En toen dacht ik, ja, ik moet wat. En toen ben ik begonnen met haken en eigenlijk niet meer gestopt. Zaten jullie met z'n tweeën te haken dan? Ja, met z'n vieren. Wat, de man ook? Met de zussen en moeders. Dus alleen ja, ik ben gek die erin is blijven hangen. Dus, En nu heb je Ja. daar een klein bedrijfje of zo in? nee, Of dit is meer dat- voor de hobby, maar ik doe het wel inderdaad op bestelling. Maak ik babydekentjes en knuffeltjes. Dus olifantje, varkentje. En Ja. vinden kindjes dat leuk? Een gehandwerkt knuffeltje? Ja, ik denk dat de ouders het misschien nog wel leuker vinden. Nee, het is leuk als kraamcadeautje. En het is lekker warm. En het is natuurlijk goede kwaliteit vaak. Want ja, nog net even wat meer dan gewoon een dekentje bij een... En komen de knuffels ook nog wel eens terug voor een reparatie? Ik heb ze nog niet teruggehaald. Nee? Maar ik ben ook nog niet zo lang bezig hoor. Oh. Ik was een beetje uitgehaakt voor mezelf. Dus nou weer voor de anderen. Hey, en op een gegeven moment zaten jullie, als ik het goed begrijp, met 4 dames in Zweden. Ja, dat klopt. Met zussen en moeders? En moeders. Ja. Dus ja. moeder, schoonmoeder? Nee, moeder. Nee. Moeder. Moeder. Maar het waren er 4. Dus hoeveel 3, ik heb 2 zussen. Ja? We waren met 3 Oké. drie dames en moeder mee. Dus En hoe lang is dat geleden? dat is al wel even geleden, ja.
Ja. En was dat een soort van een sabbatical reisje of gewoon even met de dames eruit? Nee, dit was gewoon om daar eens een keer lekker rond te kijken. En het was prachtig. Maar voor 1 keer vond ik het ook wel weer... In welk deel van het jaar was het? God, daar vraag je me wat. Volgens mij ergens in mei, denk ik, zoiets. Ja. Werden jullie toen ook al lek gestoken door de muggen daar? Vreselijk. De knutten, ja. Ja, de knutjes. Ja, daar word je goed lek gestoken. Meer dan hier in Nederland. Ja. Wat was er zo mooi aan Zweden? Ja, een prachtige omgeving. Hè. Dat is echt heel veel natuur en de meren. En ja, het is gewoon super mooi. Maar dat vind ik hier ook. Want ik ga hier ook niet weg hoor. Hier hebben we ook een mooi stuk natuur. Hoe lang wonen jullie hier al? 17 jaar. Ja. En waar vandaan oorspronkelijk? Ik kom uit het Westland vandaan. Ja, uit Monster. Uit Monster? Uit Monster. Jij bent het monster ontvlucht. Ik ben Dus, het monster. Of ja, ik kan ook zeggen, het monster zit nu hier, maar... Nou, dat valt wel mee volgens mij. Anders zou je geen knuffeltjes Anders zou ik haken. geen knuffeltjes Nee, dat haken, doen nee. monsters niet. Nee, maar dit is een prachtig gebied. Hier zou ik niet zo snel weg willen. We hebben de Maas, we hebben de hei, we hebben de bos. Ja, We en hebben alles. Ja, precies. Ja. En je hebt de school. Ik heb de school. Ja. Want Ja. er zijn ook mensen die zouden zich aan het geluid van spelende kinderen... Ja, lontjes zijn kort tegenwoordig. Ik moet er om lachen. Want toen wij hier gingen kijken voor het huis 17 jaar geleden, toen zei mijn man, ja, tegenover de basisschool, dat lijkt me nog niet zo'n goed plan. Als wij dan lekker vakantie hebben, dan zijn zij allemaal herrie aan het maken. Toen zei ik, ja, lief schat, we hebben zelf ook een kind van 1. Dus we groeien met de basisschool mee. En als hij vakantie heeft, hebben wij ook vakantie. En toen had hij zoiets, oh ja. Dus dat kind van Dus 1 is nu 18? Dat is nu 18. Waar is die nu? Die is treinhopper vandaag. Die had een vrije dag van school, van de opleiding. En die hadden eigenlijk verder niks te doen. Dus die zei met een vriend, ik heb mijn OV en ik stap op de trein. En als we een keer een leuke andere trein zien, stappen we daarop. Dus hij is hij zit geloof ik nu ergens in Scheveningen. Nou, ook een goed Een plan. dagje. Een dagje treinhoppen. Dus een ondernemend kind. Ondernemend kind, ja. Van wie heeft hij dat? Nou, van allebei denk ik wel een beetje. Ja? Jawel. Ja. Jullie zijn wel doeners. Nou, we zijn ook wel graag thuisblijvers. Dus dat ook wel. Ik geniet ook wel gewoon van thuis zijn en lekker ook een keer een stukje wandelen. En ook genieten van rust. Van alles wat. Ben je productief qua... Ja, ik ben wel veel bezig, dat klopt, ja. Ja. Het is echt... dit is, ik noem het tegenwoordig maar mijn verslaving. Ik zit altijd te handwerken. Ja, we hebben ook in Ja. Limburg iemand die is geloof ik wereldkampioen, wat was het, snelbreien? Oh nee, daar doe ik niet mee. Daar ga ik het niet tegen opnemen. Nee, dit is echt gewoon, ja, lekker bezig zijn met je frutselen. Is het dan ook zo dat het op een gegeven moment vrijwel op de automaat gaat en dat je gedachten afdwalen naar... Ja, dat klopt wel. Ja? Ja. Nou, het is ook echt, het is bewezen. Hè? Het is heel therapeutisch, handwerken. Dus ik raad iedereen aan, heb je onrust, ga handwerken. Maar er zijn ook mensen die er onrustig van worden. Dus misschien is dat niet zo'n goed idee. Dat moet je dan zelf maar even... Dat moet je even ondervinden. Ja. Je hebt dus 3 zussen. Nee, ik heb 2 zussen en we 2 zijn met z'n zussen. 3. Oh ja, Dat klopt. je hebt 2 zussen, dus 3. Ben jij de jongste. jongste? Moet je altijd met respect vragen. Wonen ze in de buurt? Of Eén inmiddels wel, die woont nu in Middelaar. Ja, Oh. die komt uit Reuven vandaan en die is nou in Middelaar gewonnen. En mijn moeder en mijn andere zus, die wonen nog in het Westland. Mijn moeder lekker in de hoek van Holland, vlak bij de haven. Dat is een eind weg. Dat is een eind weg. Je vader leeft ook nog? Nee, Nee? die is overleden. Hoe is het met Ja. je moeder dan? Als de dochters eigenlijk allemaal uitgevlogen zijn. Hè? Ja, mijn moeder maakt heerlijk gebruik van het feit dat je gewoon heel goed kan logeren bij dochters. Dus die komt eens in zoveel tijd gewoon lekker een paar weken hier logeren. En Die dan... trein hopte ook? Nou, niet meer, want dat wil de gezondheid niet helemaal toelaten. Dus, maar dan wordt ze of gehaald of gebracht. Of ze kan eventueel, tegenwoordig heb je een mooi valiessysteem, dus dan kan ze daarmee komen. En wat? Valies, dan kun je gewoon een soort taxisysteem is dat. Oh ja? Ja, en dan kan je hier naartoe en dan voor een gereduceerde prijs. En dan, Helemaal van Hoek van Holland naar... ja, maar meestal proberen we gewoon als dochters of als schoonzonen haar lekker op te halen. En dan blijft ze lekker logeren. En hoe zijn jullie... hoe is het contact met je moeder? Heel goed. Ik heb heel goed contact met mijn moeder. Ja. Want Altijd, hoe zijn jullie opgevoed? Was dat streng of was het juist heel knus? Nou,
ik ben opgevoed echt wel met duidelijke regels. En mijn ouders, zowel mijn vader ook heel sterk, had zoiets van... Je mag ook met alles meepraten, maar dan moet je wel wat zinnigs te vertellen hebben. Ja. En hij had zoiets, opleiding is heel belangrijk, maar daar moet je voor werken. En dan wil ik echt bij wijze van spreken krom liggen om elke opleiding te kunnen betalen. Maar als je er een zootje van maakte, dan ga je met tomaten plukken in de kas. Zo was het. Dus, en ze hadden eigen bedrijf, dus ze wisten wat heel hard werken was. Ze hadden eigen boekhandel, kantoorboekhandel, drukkerij. Dus, Zat je dan ook vroeger, zat je dan ook vaak in de boeken met je ja, neus? altijd. Ja? Ja, wij zijn echt wel boekenmensen. Ja, dat hebben we meegekregen van thuis. Ja. En rook het dan ook zo lekker in een boekwinkel? Ja, Of in een eigenlijk drukkerij? wel. Ja, drukkerij, dat was wel een bijzondere lucht. Ja, of ik het nou lekker moet noemen, weet ik niet. Maar dat was wel een hele eigen lucht. Maar dat was wel heel bijzonder, heel speciaal, ja. Dus jouw vader was ook een ambachtsman eigenlijk? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, en wij hielpen dan meer als dochters gewoon mee in de winkel. De verkoop, gewoon bij de toonbank en spullen. Is er nog ooit daadwerkelijk een van de zussen gaan tomaten plukken? Of, Mijn ene zus, maar dat was gewoon als vakantiewerk. We hebben allemaal geen potje gemaakt van de opleiding, Nee? dus we hebben het allemaal goed gedaan. Oké. En Ja. Jullie 18-jarige doet het ook goed? Ja, die zit nou lekker in Den Bosch met een studie begonnen. Dus dat is, die zit nog in het begin van de studie. En de ander die zit in Nijmegen op het Kandinsky. Oh, het zijn er twee inmiddels? 2, ja. Oh, dus er is er na dat eerste jaar hier is er... Ja, is er nog eentje bijgekomen, ja. 2 jongens? 2 jongens. En hoe oud is die? 16 en 18. Ja. Hebben ze heftig gepubert? Of- Nee, ik heb eigenlijk wel, dat mogen ze natuurlijk nooit horen, maar redelijk makkelijke jongens. Ja, dus dat... Zijn het de knuffeltjes geweest dan? Nou, dat nog net niet, maar nee, ik heb een mooi gezin, absoluut. Dingen die Ja. je zelf vroeger hebt meegekregen van je ouders, geef je die ook weer door aan je eigen kinderen? Ja, zeker wel. Ja. Voor ons is echt wel heel belangrijk dat ze gewoon leren dat je respect hebt voor de ander. Respect voor de oudere mensen, respect voor volwassenen. En dat je gewoon voor gaat wat je wil bereiken en dat dat niet zomaar aankomt waaien. Dus absoluut. Ik geef zeker de normen en waarden mee die ik van thuis heb meegekregen. Ja. Ja, vind ik belangrijk. Ja, We zijn nu 12 minuten met elkaar in gesprek geweest. ja je weet alleen mijn pincode nog net niet, denk ik. Zullen we dat dan buiten de opnames doen? Dankjewel. Graag gedaan. Ik vond het heel boeiend.